Goedemorgen en welkom bij deze vlog. Mijn naam is Patricia en ik ga jullie vandaag weer een dagje met me meenemen. Het is vandaag vrijdag, dat betekent dat ik een dagje vrij ben van mijn werk. En ondanks dat ik vrij ben, heb ik nog steeds best wel wat op de planning staan. Dus dan ga ik dadelijk even naar mijn ouders toe. Ik moet nog boodschappen doen. Ik moet even naar de bibliotheek en de apotheek. Mijn stem. En ik ga nog even het een en het ander doen aan mijn blog. Dus dat kunnen jullie vandaag van mij verwachten in deze vlog. Dat ga ik allemaal aan jullie laten zien. Ik ga nu even naar mijn ouders toe en boodschappen doen. En daarna spreek ik jullie weer. Tot straks! Zo, ik ben net terug van boodschappen doen, de apotheek en de bibliotheek. Ik heb bij de bibliotheek dit boek geleend. Het is De Ongetrouwde Hertog van Julia Quinn. En misschien zegt je dat niet zo heel veel. Maar misschien heb je op Netflix wel eens de serie Bridgerton voorbij zien komen. Of misschien heb je hem zelfs wel al gezien. En dit is het eerste boek daarvan. Dus de serie is een verfilming van dit boek. Ik geloof dat er 8 boeken zijn. En dit is dus deel 1. Ja, en ik ben heel erg benieuwd naar dit boek. Ik heb de serie dus wel al gezien. En die vond ik echt fantastisch. Ik ben eigenlijk wel heel benieuwd wat het boek gaat doen. Wat ik daarvan ga vinden. Nou, ik ben nu in mijn eigen huis. Vanmorgen was ik bij mijn vriend Laurens. Hij is werken. Nou, ik moet nog wat dingetjes doen in mijn eigen huis. Zoals de vaatwasser leeghalen en de plantjes water geven en zo. Dus dat ga ik even doen. En daarna ga ik weer terug naar Laurens huis. En daar ga ik nog eventjes wat aan dingen werken. Ja, dus dat ga ik even doen. Ik bedacht me net dat ik eigenlijk ook wel weer een keer zin heb om mijn nagels te lakken. Dus ik ga eventjes hier een nagellakje uitzoeken die ik mee kan nemen naar mijn vriend. En dan ga ik daar even een keer mijn nagels lakken. Ik doe dat eigenlijk niet zo heel vaak. Maar ik dacht, ja, ik heb er nu eigenlijk wel zin in. Ik ben weer bij Laurens thuis en ik ga een kleine boodschappenhaul doen. Ik ben bij de Lidl en bij de Jumbo geweest en ik ga eerst even beginnen bij de boodschappen die ik bij de Lidl heb gekocht. Nou, als allereerste heb ik 2 broden gekocht. Witte druiven, sinaasappelsap, sla, tomaten, paprika, kiwis en kipfilet. Nou, de rest heb ik allemaal bij de Jumbo gekocht. En ook dat zal ik even laten zien. Ik heb Italiaanse maaltijdsalade gekocht. Duo penotti, een grote pot. Roomkaas. Broccoli soep. Crispy chicken stukjes spicy. Die is erg lekker. Die doen wij altijd in de salade. En dat gaan we vanavond ook eten. Dan heb ik nog super chips paprika. Popcorn. Belvita koekjes, eieren, volkoren spaghetti, bananen, stroopwafels. Daar is Laurens echt helemaal gek van. Die eet gewoon een hele pak in een week op. Heb ik nog kruiden voor de spaghetti. 2 zakken wokgroenten, die waren in de aanbieding bij de Jumbo. 2 keer broodbeleg. Ik heb ham en ik heb Ardenner boterhamworst gekocht. En ik heb tot ten slotte nog wokblokjes gekocht. Dus dat is rund. Nou, dat is dan alles wat ik heb gekocht bij de Lidl en de Jumbo. Nou, ik was dus ook nog bij mijn ouders geweest. En van mijn ouders heb ik nog een bak met zelfgemaakte erwtensoep gekregen. Dus dat is ook erg lekker. Ik ga nu al deze boodschappen opruimen en dan spreek ik jullie straks weer.
Zo, ik heb alweer 2 hoofdstukken gelezen in het nieuwe boek. En ik moet zeggen dat het echt vlot doorleest. Dus tot nu toe helemaal goed. Nou, ik ga mijn nagels lakken. Ik heb in ieder geval al de basiscode van de HEMA erop zitten. En ik heb een kleurtje uitgekozen. Ik ga denk ik voor het lila kleurtje van P2 uit Duitsland. Deze ga ik erop doen. Als ik hem open krijg. Ja. Zo, de eerste laag kleur zit erop. Ik zat me net te bedenken tijdens het lakken dat ik gewoon al bijna een jaar thuis aan het werken ben. Vorig jaar in maart moest ik thuis gaan werken. En nu is het alweer bijna februari in het nieuwe jaar. Dus gewoon bijna een jaar. Best wel bijzonder. Want als ik dan terugdenk aan die periode, dan moest ik heel erg wennen aan het thuiswerken. Ook wel logisch natuurlijk. Het is anders dan wat je gewend bent. En je moet wennen aan de materialen die je thuis hebt en aan de ruimte. Ik bedoel, je zit dan echt wel hele dagen in je eigen huis. Maar nu is het alweer bijna een jaar verder. En ik moet echt zeggen dat ik er ontzettend aan gewend ben om nu thuis te werken. En ik ben vorig jaar wel, ik denk dat ik in de tussentijd in totaal 4 of 5 keer op kantoor ben geweest. Ja, en dan eigenlijk puur om dingen op te halen, zoals een bureaustoel, een nieuwe laptop. Nou ja, eigenlijk dat soort materialen. En ik ben volgens mij 1 keer op kantoor geweest voor een vergadering. Maar van die ene dag vergadering was ik zo moe. Ja, zoveel prikkels die ik op kantoor meekreeg waar ik niet meer aan gewend was. Ik ben benieuwd of anderen dat ook hebben. Dus heb je dat ook? Laat me dat dan vooral even weten. Of je überhaupt nu thuis werkt. Of misschien kun je wel naar je werk toe. Of misschien heb je wel helemaal geen baan meer door het hele corona. Ik ben even benieuwd hoe het bij jou zit. Laat me dat vooral even weten. Nou, bij mij is het dus dat ik vooral thuis werk. Ja, ik ben ook wel weer benieuwd als we dadelijk wel weer meer naar kantoor mogen. Hoe ik me daar dan bij voel. Nu ben ik het zo gewend om thuis te werken dat ik denk dat ik weer heel erg moet gaan wennen aan het wel weer naar kantoor gaan. Want dan krijg je toch weer meer prikkels van andere ruimte, heel veel mensen om me heen. Ja, ik ben daar toch wel wat gevoeliger voor. Dus ik ben wel benieuwd hoe dat gaat. En ik heb er ook wel weer zin in om op kantoor te gaan werken en meerdere mensen te zien. Maar aan de andere kant ben ik ook wel weer een beetje huiverig voor hoe ik me ga voelen. Maar ja, we gaan het zien natuurlijk. Maar ik ben ook heel benieuwd hoe dat bij jou gaat. En of jij ook denkt last te krijgen van te veel prikkels. Laat hem even weten. Nou, ik denk nog niet dat het droog is. Ik laat het even drogen en dan kom ik dadelijk bij jullie terug. Dan ga ik de topcoat aanbrengen. En ik denk op mijn ringvinger een glittertje of zo. One eternity later. Ik heb op mijn ringvingers nu ook de glitter aangebracht. Ik heb 1 laagje van de glitter topcoat van de HEMA erop aangebracht. En ik heb nog een laagje van de Maybelline New York Unicorn Addict erop gedaan. Nou, dat is nu wel al een heel eind droog. Dus ik ga nu de topcoat aanbrengen op de rest van mijn nagels. En dan zijn mijn nagels klaar. Zo, en dan is dit het eindresultaat. Ik ben er erg blij mee. Erg mooi geworden. Het is nu 6:30 en om 7 uur komt Laurens thuis. Dus ik ga onze maaltijdsalade alvast klaarmaken. Wat doen we in onze maaltijdsalade? Nou, in ieder geval jonge bladsla. Deze had ik vanmorgen bij de Lidl gekocht. Tomaatjes gaan erin. Komkommer gaan erin. Paprika. Wat vetten. Een croutonsmix doen wij er altijd in. Ik doe er wat kruiden in. Ik denk wat peper en ik denk wat Italiaanse kruiden. Want dat vinden we meestal het lekkers.
En dan doe ik nog de kipstukjes die ik had gekocht. Ik zal ze even laten zien. Deze van Mora, die ga ik in de airfryer straks doen als Laurens al thuis is. Altijd wel plastic om die komkommers heen. Vreselijke dingen zijn het. Wie vindt dit nog meer? En dan scheelt het dat ik maar een halve komkommer heb. Want als hij heel is, dan krijg ik dat plastic echt nooit fatsoenlijk eraf. Wat 4 seizoenen peper erin. En dan nog de croutons. Ik doe er alles in, want zoveel is dit niet meer. Dus alleen nog maar de kip in de airfryer te doen, in kleine stukjes maken en hier doorheen doen. En dan is onze maaltijdsalade helemaal klaar. Over 10 minuten komt Laurens ongeveer thuis en dan gaan we lekker eten. Vanavond gaan we denk ik gewoon een beetje relaxen, film kijken of serie kijken. Het zal in ieder geval niet veel bijzonders zijn. Ik heb veel kunnen doen vandaag. Ja, niet alles helaas. Ik heb nog niet aan mijn blog kunnen werken, maar dat ga ik gewoon aankomend weekend doen. Misschien ook wel leuk om te weten is dat er dit weekend op zondag een blog online komt van een gastblogger. En dat is van Romy Schrijfsels. Zij heeft een artikel geschreven over Zentangle. Dus dat is wel heel erg leuk. Ik heb het artikel al gezien en het was echt wel, ik vind het echt een leuk artikel. Leuk om te lezen. Ook goede tips. Dus kijk dat vooral als het je interessant lijkt. Het artikel staat al online zodra deze vlog online komt. Dus ik zal ook eventjes in de omschrijving een linkje naar het artikel zetten. Nou, bij deze ga ik dan de vlog afsluiten. Ik hoop dat je hem leuk vond en tot snel weer. Doei!